Afgelopen weekend vond de 6e editie van het Meerdaags Wandelevenement plaats. Voor Matt Heetkamp als kerstverse voorzitter een nieuwe uitdaging. Het is een job, ik wist waar ik eraan begon, maar het is een leuke uitdagende job waar ik met vol energie in inga, dus prima. Want je was geen nieuwe hè, binnen de club? Nee, ik ben niet nieuw. Ik heb 5 jaar, 6 jaar denk ik de routecommissie mogen aansturen. En ik heb samen met die groep hebben we iedere keer voor gezorgd dat we hele mooie wandelroutes neerzetten. In allerlei gebieden, in de verschillende vormen. En ieder jaar weer nieuwe routes. Dat is de kracht van ons dat we dat doen. En dat is vaak wel een uitdaging, want zoek maar eens wat nieuws. Maar dat hebben we hier in Venray voldoende. Ze kunnen de 10, 15, 20, 30, 40 en 50 kilometer lopen. Dat kunnen ze iedere dag lopen. Op de zondag hebben we nog een extra route voor de kleinere kandidaten, zeg maar de kinderen, samen met hun papa's en mama's. En dat is 5 kilometer. En men kan kiezen tussen 1 dag lopen, 2 dagen of 3 dagen lopen. Men kan kiezen 1 dag 10, de andere dag 30 en de derde dag 50. Kan allemaal. Ja. U heeft gelopen en bent net binnen. Ja. En wat heeft u gekregen? Een ding met 3 voetjes. 3e jaar. Oké. 3 dagen. En Heerlijk. Samen. medelopen ook? Ja. Ja. Ook 3 voetjes? Ook 3 voetjes. En u heeft dat samen gelopen? Ja, wij lopen. We hebben 3 dagen samen gelopen. En hoeveel kilometer? 10 kilometer. 3 keer 10. Was het mooi? Ja, heerlijk. Gisteren was het warm, maar vandaag was het heerlijk wandelen. Ja. De eerste dag was heel gezellig. Toen hadden we vrijdagavond een bierproeverij gehad. Hadden we een katertje bij ons. U heeft gelopen. 15 kilometer vandaag. Maar als ik nou zo de club zie, dat zijn allemaal dames. Ja, daarvan maak ik me goed mee. Ik doe bij ATV doe ik met conditioneel wandelen mee. En dat zijn meestal vrouwen. Er zijn een aantal mannen bij, maar we hebben maximaal 20 man. En daarvan zijn 4 mannen bij. Heerlijk gewandeld, ja. Prachtig rondje. Het rondje Leunen vandaag, dus hartstikke leuk. Je hebt 1 dag gelopen. Ja, we hebben deze keer 1 dag meegelopen, ja, en het proeft echt naar meer. Ik denk dat we volgend jaar minstens 2 dagen gaan doen. Het viel wel goed, hè? Ja, het is gewoon ontzettend mooi en vandaag was ook een fantastisch wandelweer. Ja, dat is geweldig. Hoe was het? Heel zwaar. Echt heel zwaar. Echt heel zwaar? Jullie ook heel zwaar? Nee, viel dat mee. Jawel, aan de oren. Want jullie zijn blij dat jullie er zijn. En wat gaan jullie nu doen? Een biertje pakken. Hoeveel wandelaars? Ja, we zijn weer verrast. De voorinschrijving was al hoger, 2870 voorinschrijvingen hadden wij. En op dit moment staat de teller op 3501. Dat is echt meer dan vorig jaar. Dat is even snel rekenen, dat is iets van 140 deelnemers meer dan vorig jaar. Hoeveel vrijwilligers hebben jullie? Nou, daar zijn wij ontzettend trots op. We hebben er op dit moment tussen de 85 en 90. Gisteren kregen we nog spontaan weer 2, 3 aanmeldingen. Die dan eigenlijk hier aan mee willen helpen om het tot een succes te maken. Dus daar zijn we heel blij mee. En uiteraard, wij moeten ook zoeken naar karttrekkers. Dat is vaak wel even een uitdaging. Maar ik heb er vertrouwen in dat we dat voor elkaar krijgen. Eén van die vrijwilligers is Atef Afif uit Syrië. Ik vind werken als vrijwilliger heel leuk en ik vind dat interessant volgens mij. En ik woon hier in Nederland bijna 3 jaar. Is het belangrijk dat mensen zoals u ook dit soort werk, vrijwilligerswerk doen? Ja, natuurlijk. Het is heel goed om voor inburgering met mensen hier. En heel leuk ook voor mijn taal te improven, te verbeteren mijn taal. Hoe kijken jullie terug op deze dagen? Zeer tevreden, zeer trots. Wat kan ik meer zeggen? De volgende editie van het Meerdaags Wandelevenement Venray is op 5, 6 en 7 juni 2026.